De nacht van zaterdag op zondag is een auto opnieuw volledig verwoest door een felle brand in de Nijmeegse wijk Wezerhof. Dat is opmerkelijk, want het is de tweede nacht op rij dat er een autobrand plaatsvindt in de stad. De brand werd rond 4:15 ontdekt op de 68e straat. Bij de brand waren verschillende ontploffingen. De brandweer heeft het vuur weer geblust, maar er is vrijwel niets meer over van het voertuig. Deze auto is niet de enige die is beschadigd, want een parkeerde auto die ernaast stond heeft ook brandschade opgelopen. De politie sluit brandstichting niet uit.